Hallo, waar vind het vandaag? Zo laatst had ik een video gemerkt van Charlie Kirk, wat zijn leven weer, wat hij verstaan deed en zijn dingen staat. En vandaar wil ik maar een beetje kijken wat er van gegeven heeft. En waar het nu als nu her alles rangekomen en wat het gedaan heeft te de mensen Ramadan en de wereld. Ja. Charlie Kirk werd wijd bekend en wijd breed. Mensen wisten wer hij weer. Aber als dat aan passiert, dat aan ermordet wordt, dat reed zeer luid. Zeer luid. Die wat het willen gaan, dat hij zal stil zijn. Die wat het willen gaan, wat hij niet zal zo wiederkomen. En de jeugd een invloed gaan, als hij had. Die geloof ik, als het een mens leidje was, al dat je doen gaan, vielleicht. Wenn, zoals we het weten dan de Bibeltijd, wanneer door Christen vervolgd worden, dan wird het spreiden. Dat evangelium is mal, ja. En dat is een beetje zo met dit tijd. Yes, die hadden een man kunnen aanbrengen. En dat wordt een martyrer. En als een martyrer beroofd wordt, dat is een zoet, wat door je strijd is. En dat zeer verspreiden, ja. Maar nu stelt je het maar voor, als ze zijn vrij te zijn, dat ze hebben die man dat gemerkt, die hebben die man ermordet. En du als een vrij, du wordt dan opgekickt worden, wo was die nu verantwoorden, wo was die nu, wat was die nu zijn, wat was die nu doen nu wieder, ja. En als Charlie zijn begrafenis wird, laat mich eens sagen, dat begrafenis wird ze binnen 9 Stunden lang. Betaalt je mal even, 9 Stunden lang. Dort wie ein begrafenis. Eerst wo hij bloß konnte Studenten reden en bij 200 en bij 1000 en bij 2000 en eine Herd zijn. Aber laat mich eens sagen, wat op begrafenis staat. Man, ik wil eens sagen. 300.000 Menschen, meer als 300.000 Menschen, den Tag bij het gebied. Du kan lang niet dort nemen aan het gebied. Dat gebied wird voll. En in de nacht, dan stonden Menschen al in een lijn en willen donen de nächsten dag. Dat ze die worden nemen kunnen, ja. Stelt je het maar voor. Over 300.000 Menschen door en er wären duizenden, 100.000 Menschen, wat bloß buiten stonden in Parkenlot. En dan even je phone, wenn ze wordt gelivestreamd en er wären een deel news outlets wat door livestreaming deden voor dit. En nu stelt je het maar voor, 300.000 Menschen dooraan, dichtbij. En dan nog al die livestreams wat die kijken deden. Den dag alleen zijn at least 4 miljoen mensen wat dat gehoord hebben, wer Jezus werd, wer Jezus is, wat hij voor ons gedaan heeft, en wat hij voor Charlie gedaan heeft, en wat Charlie deed predigen. Dat Jezus werd zijn raden, en voor den leefde hij, en op dat nu stal hij zijn grond. En dat nu ging hij, dat nu leefde hij. En dat wens Jezus, wordt het nu weer gaan. Miljoenen mensen hebben den dag dat evangelium gehoord. Miljoenen. Okay? Nicht mal bloß dort. Aber nu stelt je het maar voor, zoals zijn vrouw, zoals Erika, wat Charlie zijn vrouw wird. Als dat begrafenis, dan erst, wo ze dan reden deed op een ster, du zag ze staat. En ik wil je dat hargen laten. En du zag ze staat. My husband, Charlie, he wanted to save young men
just like the one who took his life. That young man, on the cross, our Savior said, "Father, forgive them, for they not know what they do." That man, that young man, I forgive him. Stel die ver. Zij zegt u dat Charlie, die wil zijn man en zijn jongens raden, zijn jongens helpen. Zo is die wat amhaft uitgemerkt zullen zijn. En dan geht ze weer en zegt, dat Jezus zegt omkreuz, dat Vater verjeft ernt, wil ze weten niet wat ze doen. En dan zegt ze dat. Ik vergeef den jong, wat mijn man heeft aangebracht, wat mijn man heeft uitgemerkt. Nu stel die mal vor, een paar honderdduizend mensen wat door zijn, aan dat gebied, maar die wat buiten zijn, en de miljoenen wat aan de wereld kijken dan. Wat heeft dat voor een indruk today? Want deze vrezen stit dat en zegt dat ik vergeef den jong man wat mijn man heeft uitgemerkt. Stel die maar voor. Dat schiet mensen aan. Dat schiet mensen aan. Zij. Weet je hoeveel? This man kwam eruit, dat heet Tim Allen. En hij zei dat Erica Kirk reden deed. En zij zei dat zij een man, dat zij den vergeven deed. Dat hem dat zij aanschiet. En dat hij gestruggeld heeft voor eeuwig 60 jaar. Den man te vergeven wat hem zijn dad heeft uitgemerkt. En ik zei nu deze weer, zo zeg ik dat tappen daar, zoals hij de tweet had uitgetapt. Dat hij vergeeft den man wat zijn vader heeft uitgemerkt. Dat is maar bloos eind. Bloos eind denk. Hoeveel meer zijn er wat we euch nicht mal anweiten dan? Hoeveel meer zijn er van dat wat we nicht mal anweiten dan? Man. Stelt je maar vor. Stelt je maar vor. En dan zijn er zo'n stad. Zeer veel mensen. Wens Charlie dat geworden is. Die zijn. Zij willen nu het eerste mal naar de kerk. My entire life, and since Charlie Kirk is unable to go to church this Sunday, I'm going to go and take his seat for him, and we'll see how it goes. Wo Charlie zich moet vragen, wo am dat moet gaan. The second service, and there's never a line. By the way, there's never a line. Okay, I see. Thank you. Stel die maar voor wo am dat moet gaan, dan hij dat wordt weten. I was just about to walk into church for the first time in my adult life.
This was my first time going to church in almost 7 years, maybe even more than 7 years. Wow. I went to church today because of Charlie Kirk and his family. Wow. I didn't know Charlie Kirk, never met that guy before in my life. And something else that I've never done before in my life is believe in God. I'm gonna wear this suit to church. I'm gonna go to church. I'm going to try to be a better father, husband, and leader for my family. They deserve that. Yeah. Mm-hmm. We went to church today. It was the first time in 20 years for me and Devin. It was the first time for our children. I am just humbled by God. It's all God. Ja. Wat er die dat? Sehr viele Menschen sind erste Mal in die Kirche gekommen an diese letzten paar Wochen. Menschen sind hungrig, Menschen sind neugierig, Menschen wollen wissen, was ist das, was das Mann hat, wo er für leben deit? Was ist das, wo das Mann für sein Leben geben deit? Was wirst du mit deinem Leben tun? Wo wirst du hin? Wo wirst du hin? Hast du Jesus all aus dein Radar? Hast du Jesus all aus dein Grund und dein Eckstein? Ab wat die Bühnen ist, ab wat die Stunden ist, Menschen die fragen dann, wem wat lebst du, für wat lebst du, und wem wat das du, oder das? Weißt du dat, wat du das? Weißt du dat, ab wem du schaffen das? Er sind viele Menschen, die in der Kirche fahren down. Die haben einen Hunger, die wollen wissen, was ist das? Wer ist das? Man. Ich glaube, das ist Zeit, dass wir mit unserer Jugend schaffen down. Ich glaube, das ist Zeit, dass wir abweichen down, dass wir unsere Jugend von anderen beiden down, als da, was die down haben, goes. Das ist ganz hoch Zeit. Nicht bloß, dass wir sagen, dass wir sind Christen, oder dass wir sind ein christliches Heim, ab die was nichts von sind. Die sollen nicht wissen, wer Jesus ist. Die sollen nicht wissen, was Jesus hat getan. Die sollen nicht wissen, dass für Jesus Leben das kostet wird. Die sollen nicht wissen, dass für Jesus Leben das jaft in Lohn im Himmel. Jesus soll ans Mittelstreck sein. Jesus soll alles sein, an was wir gehen und an alles, was wir tun. Und das ist, was das Mann tut. Und das hat sein Leben so hingegeben. Das hat sehr viele Menschen unterschieden. Sehr viele Menschen. Aber ich glaube, ein Ding, was wir von das lernen können, das ganz Schwanste, was von das zu sein ist, und das ist, dass Erika entscheiden hat, den jungen Mann zu vergeben. Ich glaube, die ganz meisten von uns haben nicht dort belebt, was die früh haben. Ja, wir sind durch schwere Zeiten gegangen. Ja, wir haben durch verschiedenes. Jesus will die. Jesus leeft die. Jesus hat deine Sinn betont. Jesus hat Kreuz gehangen für die. Das hat er alle vor dich gemerkt. Du darfst das bloß annehmen. Nimm das an. Wir leben in einer sehr interessanten Zeit, eine sehr interessante Zeit, wo Menschen sehr hungrig waren oder das Wort Gottes und wollen von den Heiligen jetzt hören und
in zijn dingen staat. So ik moet die moed merken. Nehmt die gelegenheid waar. Nu willst du es. Nu wat du leben ist. Du weißt nicht, wann die irgendwas sein. Du weißt nicht, wann die was von dieser Welt wegstoppen. Denn diese Welt ist mal bloß ein Steht, wo wir einmal durchgehen down. That's it. So ja. Das wat ich wohl von dieser Tante nach merken. Und ja. Gottes Segen mit jent. Und laat mir weiten, wenn die das Gleiche tun. Das wird nach meiner soll so eine merken. Das sind Sondelding, was ich wohl gleich davon zu vertellen. Und das sind Sondelding, was ich wohl gleich die Jungen abzudecken. Ja, Gott ist gut. Gott leift uns. Johannes 3,16, Gott, er leift mir nicht, er leift nicht mehr bloß die Welt. Er leift die Seele. Das sagt ja nicht, dass Gott hat die Welt lief. Das sagt, dass Gott hat die Welt so sehr lief. Dass er sein einzigen Sehen gibt, dass er sein einzigen Sehen Leute ab diese Erde abkommen, dass er kann dort abnehmen und dort betonen, was ich und du nie nicht kann betonen, was er anmählich ist, dort deut er, dass von der und das weit bloß sterben und dort bleiben, was er deut und was er dort vor dich gemerkt hat, und dann sei wir auch bei. Ja? Hat einen schönen Tag wieder.